bedankt aan Socialisten West-Brabant voor de uitnodiging en ook voor de titel. Want de titel van dit verhaal heb ik niet zelf bedacht. Heeft iemand in West-Brabant bedacht, neem ik aan. Maar past perfect bij het verhaal dat ik wil vertellen vandaag. Vooral het feit dat het eerste woord van de titel het woord gender is. Maar het woord gender lijkt me een cruciale schakel voor het hele verhaal. De vraag die ik eerst wil stellen is, wat heeft het socialisme met seksualiteit te maken? En dat is eigenlijk een lastige vraag, denk ik. Want in Nederland hebben wij een standaard verhaal, vooral over LHBTIQ-bevrijding, lesbische, homoseksuele, biseksuele, transgender, intersex, queer bevrijding. En het verhaal gaat ongeveer, LHBTIQ-mensen hebben altijd bestaan door de hele menselijke geschiedenis, maar zij zijn vaak vervolgd en gediscrimineerd. Maar gelukkig, vooral in landen als Nederland, is dat steeds minder zo. Mensen komen erachter dat er niets onnatuurlijks is of verkeerds is aan de homoseksualiteit of transgender zijn. En dus alles komt goed. En ja, je zou zeggen, nou, zo'n standaard verhaal, nou, wat heeft dat met het socialisme te maken of met de politiek in het algemeen? Je zou zeggen, ja, dat is gewoon gezond verstand. Of vooruitschrijdend inzicht of zoiets. Maar volgens mij klopt dit verhaal niet echt. En om te begrijpen waarom het verhaal niet klopt, moet je een aantal andere dingen ook begrijpen. Om te beginnen bij gender. En wat gender is. Gender heeft iets met geslacht te maken, iets met seksen, maar is eigenlijk iets anders. Feministen stellen meestal dat geslacht grotendeels iets met anatomie te maken heeft, maar gender is vooral sociaal en cultureel. En de rollen, de maatschappelijke rollen die aan mannen en vrouwen toegekend zijn in verschillende samenlevingen, zijn heel anders. Mannen en vrouwen hebben heel andere rollen in verschillende samenlevingen. En vooral van belang voor socialisten, heeft genders eigenlijk iets heel specifieks onder het kapitalisme. Nou, hoezo? In de meeste samenlevingen in de menselijke geschiedenis is gender ook belangrijk voor het organiseren van de economie, van de productie. Ja, bijvoorbeeld tijdens duizenden jaren in samenlevingen van verzamelaars en jagers was het vooral vrouwen die de verzamelaars waren en mannen die de jagers waren. In feodale samenlevingen was het vooral mannen die de gewassen verbouwden en vrouwen die verantwoordelijk waren voor allerlei soorten huishoudelijke productie. Maar het was altijd een productieve categorie naast een reproductieve categorie. In kapitalisme, onder het kapitalisme, ligt dit voor het eerst in de menselijke geschiedenis wat anders. Want in het kapitalisme heb je echt voor het eerst een scherpe scheiding tussen productie en reproductie. Dus productie is vooral iets in kapitalistische samenlevingen die plaatsvindt in fabrieken, winkels, kantoren, ga zo maar door.
Terwijl de reproductie, huishoudelijke arbeid, zorgen voor kinderen, als dat maar door, dat vindt thuis plaats. Dus twee verschillende werelden. En eigenlijk heeft gender er veel mee te maken. Want ja, zowel mannen en vrouwen kunnen buiten huis werken. En dat gebeurt ook vaak. Maar in de geschiedenis, meestal, was het vrouwen die het werk deden thuis. De reproductieve arbeid was vooral het werk van vrouwen, anders dan de productieve arbeid. En de reproductieve arbeid is altijd even essentieel geweest voor het functioneren van het kapitalisme, voor het voortbestaan van het kapitalisme. Want ja, mensen kunnen niet naar fabrieken en naar kantoren als zij als niet het eten voor ze wordt gemaakt, als zij als kinderen opgevoed worden, als zij oud worden of ziek worden, moet er ook voor ze gezorgd worden. En dat is traditioneel in kapitalistische samenlevingen werk dat allemaal door vrouwen is gedaan en essentieel is voor het bestaan van de economie. Maar met de tijd zijn er ook veel veranderingen geweest, ook binnen het kapitalisme. Dus genderrollen liggen nooit vast, ze zijn heel veranderlijk en specifiek zijn ze heel anders geweest, zou ik zeggen, in 3 verschillende tijdperken van het kapitalisme. En ik zou vooral de volgende tijdperken onderscheiden. Dat is ten eerste het tijdperk van de industrialisatie en de verstedelijking. Die ook, volgens historici, een periode was van de zogenoemde uitvinding van de heteroseksualiteit. Dat zal ik uiteenzetten. Het tweede tijdperk is het tijdperk die door economische historici het Fordisme wordt genoemd. Het is min of meer het grootste deel eigenlijk van de 20e eeuw. En was ook het tijdperk van de tweede golf van het feminisme en van de homobeweging. En het derde tijdperk is min of meer het tijdperk waarin we nog steeds leven, het tijdperk van het neoliberalisme. In elke van die 3 tijdperken heb je een ander soort organisatie van de gender en als gevolg een ander soort organisatie van de seksualiteit. Nou, hoe komt dat? Voor het eerst, tijdperk van de industrialisatie en de verstedelijking, dan hebben wij het in Europa vooral over de 19e eeuw en eigenlijk vooral over wat grotere industriële landen. Engeland, Duitsland, ook buiten Europa de Verenigde Staten. Wanneer Nederland van de industrialisatie wat later opgang en wat trager. Maar goed, ze hadden in ieder geval in alle landen grote gevolgen voor het organiseren van gezinnen en ook voor de seksualiteit. Hoe meer het kapitalisme zich ontwikkelde in deze periode, hoe belangrijker de consumptie werd voor de ontwikkeling en het voortbestaan van het kapitalisme. Het kopen van producten. En het kopen van producten moest en moet nog steeds georganiseerd worden in gezinnen, in huishoudens, waar vrouwen traditioneel een grote verantwoordelijkheid voor dragen.
En dat betekent dat de vorming van gezinnen steeds belangrijker werd voor het kapitalisme. Je hebt het belang van de vraag naar producten. Dus de vraag naar producten moest en moet steeds meer gestimuleerd worden. Mensen moeten behoeftes hebben. Zij moeten nieuwe behoeftes krijgen, zodat ze dingen willen en dingen gaan kopen die ze eigenlijk niet hadden en ja, misschien niet eens beseften dat ze wilden. Maar ja, voor het kapitalisme, als het systeem gaat overleven, moeten mensen steeds meer kopen. Moeten er steeds meer producten komen. Dat gebeurt grotendeels binnen gezinnen. En de vorming van gezinnen wordt steeds belangrijker. Naast de vraag naar producten heb je ook het stimuleren van de seksuele begeerte eigenlijk. In het verleden in andere samenlevingen moesten mensen trouwen, gezinnen vormen om te overleven. Maar in de tweede helft van de 19e eeuw werd het steeds belangrijker om de juiste partner, de juiste echtgenoot, de juiste man, de juiste vrouw te vinden voor jou. En de romantiek werd steeds belangrijker voor de vorming van gezinnen. Dat was historisch gezien niet zo erg belangrijk. Ja. In de middeleeuwen bijvoorbeeld, er was wel het begin van een cultuur van de romantiek, maar dat had onder de adel niets met het huwelijk te maken. De romantische liefde was in het begin in feodale samenlevingen verbonden aan het vreemdgaan eigenlijk. Niet met gezinnen, niet met trouwen. Maar geleidelijk aan, eerst onder de middenklasse, werd dat anders onder het kapitalisme. En pas in de 19e eeuw, zelfs voor arbeiders. Voor de arbeidersklasse. En je hebt een hele cultuur van de romantische liefde, die ook voor de arbeidersklasse steeds belangrijker wordt. Steeds centraler. En op dat moment heb je, wat je kan noemen de uitvinding van de heteroseksualiteit. En het ontstaan van het begrip en het probleem van de homoseksualiteit. Eigenlijk in de 19e eeuw een nieuw begrip. Ja, het feit dat mannen begeerte kunnen hebben voor andere mannen of vrouwen voor andere vrouwen. Daar is er niets nieuws aan. Maar het ontstaan van een identiteit. Ik ben een homoseksueel. Ik ben een lesbienne. Dat was iets nieuws eind 19e eeuw. En het ontstaan van gemeenschappen van homoseksuelen en lesbiennes was iets nieuws aan het einde van de 19e eeuw. In de periode van de verstedelijking had je ook opeens veel meer mogelijkheden om ontmoetingsplekken te krijgen voor mensen, voor mannen die op zoek gingen naar andere mannen, voor vrouwen die op zoek gingen naar andere vrouwen. Dus het was een heel,
opeens waren er seksuologen die de taak hadden om dit nieuw verschijnsel te bestuderen en uit te leggen. En ook in die periode, en met verbanden ertussen, had je de ontstaan van de eerste bewegingen voor homo-emancipatie. Feminisme ook. En daarnaast de eerste homoseksuele bevrijdingsgroepen. Bijvoorbeeld de zogenoemde wetenschappelijk-humanitaire comité's. Eerst in Duitsland, daarna ook in Nederland. En er was een belangrijke band tussen die nog vrij kleine bewegingen en de socialistische beweging, die ook in diezelfde periode is ontstaan. August Bebel, bijvoorbeeld, de grote voorman van de Duitse sociaaldemocratie, heeft een belangrijk boek geschreven over de emancipatie van de vrouw. De vrouw en het socialisme. Naast het communistisch manifest, een van de meest gelezen boeken onder socialisten in dat tijdperken. En August Bebel was ook de grote kampioen in de Duitse Rijksdag van de decriminalisering van de homoseksualiteit. Dus die banden waren belangrijk. En dat had ook gevolgen voor de eerste socialistische revolutie in de geschiedenis, de Russische revolutie. De eerste bolsjewistische commissar voor sociale zaken, Alexander Kollontai, was een felle tegenstander eigenlijk van het soort romantische liefde die onder het kapitalisme was ontstaan, die de basis was voor de vorming van gezinnen. Zij zagen de liefde als iets veel collectievers en de basis moest liggen voor een veel collectiever organisatie van de huishoudelijke arbeid, de sociale reproductie. Dus zij had een visie van gemeenschappelijke keukens, gemeenschappelijke crèches, die vrouwen zouden bevrijden van de last van de huishoudelijke arbeid, veel efficiënter zouden zijn en ook seksueel bevrijdend zouden zijn. Ook in ditzelfde tijdperk in Sovjet-Rusland had je de decriminalisering van de homoseksualiteit. Had je bijvoorbeeld interessante dingen over geschreven. Lesbische officieren in het Rode Leger, die een belangrijke rol speelden. Had je sommige van de eerste experimenten met geslachtsoperaties. Dus veel interessants te zeggen over de seksualiteit en de Russische revolutie in de jaren 1920, waarvan nog steeds heel weinig bekend is eigenlijk. Zowel onder LHBTQ-mensen vandaag als onder historici van de Russische revolutie. Dit is een vrij obscuur hoofdstuk van de geschiedenis, maar ja, er is veel onderzoek gedaan. En het is heel duidelijk dat dit echt gebeurde. Even in de jaren 1920. Want dit duurde allemaal niet zo lang. Met de opkomst van het Stalinisme had je een grote draai. Weer criminalisering van de homoseksualiteit. Weer criminalisering van de abortus bijvoorbeeld. En ja, dat is hetzelfde tijdperk als de opkomst van het fascisme. Waarvan de standpunten over gender en seksualiteit even reactionair waren, nog reactionairder eigenlijk.
En in het algemeen, zelfs in de burgerlijke democratieën, had je decennia lang een periode van vrij consequente reactie. Een terugkeer naar eerdere, meer conservatieve standpunten over gender en seksualiteit. En dat duurde eigenlijk tot de jaren 1960. En toen had je een nieuw begin, een nieuw feministische golf en een nieuw golf van homo-emancipatie, maar op een andere basis. Met minder sterke banden met de socialistische beweging. En ja, meer te maken had met ontwikkelingen binnen het kapitalisme. Want in die periode, na de Tweede Wereldoorlog, had je een vrij sterke en snelle toename in lonen van de arbeidersklasse. Samen met een sterke toename van de productiviteit van het kapitaal. En je had ook geleidelijk aan een belangrijke ontwikkeling van de welvaartsstaat. En dat was ook heel belangrijk voor gender en voor seksualiteit. Want voor die tijd waren mensen in kapitalistische samenlevingen heel sterk afhankelijk van hun gezinnen om te overleven. Als je ziek werd, als je oud werd, moest je op je gezin terugvallen. Op je ouders, op je broers, je zussen, je kinderen misschien. Maar met hogere lonen en meer sociale voorzieningen werd die afhankelijkheid wat minder. En dat betekende dat er onder andere meer ruimte was voor homoseksuele gemeenschappen, lesbische gemeenschappen. En dat heeft alles te maken met de oorsprong van die tweede golf van de homo-emancipatie, bijvoorbeeld in Nederland. Dus je had ook op politiek terrein ontwikkelingen als het gelijktrekken van de wettelijke leeftijd voor homoseks met heteroseks. Dat was tot begin jaren 70 in Nederland anders. Want seks tussen mannen, wat vooral, was tegen de wet tot mensen 21 werden. En dat werd gebruikt door de politie om homoseksuelen in het algemeen achter te volgen en te vervolgen. Dat werd in de jaren 1970 anders. En je had zelfs in de jaren 1980 de aanname van de wet gelijke behandeling. Die zelfs in de privésfeer, op de werkplek, discriminatie tegen homo's en lesbiennes en biseksuelen illegaal maakte. Maar dan hadden wij weer een andere periode met het ontstaan van het neoliberalisme. En het neoliberalisme gooide op veel manieren roet in het eten, eigenlijk. Zo wordt het niet gezien in het algemeen in Nederland en in de samenleving. Want ja, mensen zien bijvoorbeeld een ontwikkeling als het openstellen van het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht als een logisch gevolg van die eerdere ontwikkelingen. Maar sociaal-economisch gezien ging het wat anders. Kijk, het neoliberalisme
is een periode geweest van toenemende ongelijkheid in de samenleving. Dat was anders na de Tweede Wereldoorlog. Je had een periode waar de ongelijkheid wat minder werd in de wereld en in specifieke kapitalistische landen. Sinds de jaren 1990 zeker is die trend gekeerd, is de ongelijkheid weer toegenomen. En dat heeft veel gevolgen voor de werkelijkheid van ontwikkelingen als het homohuwelijk. Ten eerste heb je een periode van terugkerende golven van bezuinigingen, een beetje inkrimpen van de welvaartsstaat. Dat betekent dat mensen weer afhankelijker worden van gezinnen om te overleven. Ja, de sociale voorzieningen, als je ziek wordt, als je oud wordt, worden wat minder. En precies op dit moment wordt het makkelijker gemaakt voor homo's en lesbiennes te trouwen, gezinnen te stichten en op die manier voor de behoeftes te zorgen van hun zieke partners of oudere partners. Dus het past een beetje bij de privatisering van de zorg, privatisering van de reproductieve arbeid in het algemeen. En heeft ook alles te maken met de toenemende ongelijkheid in de samenleving. Want het vormen van een stel met wettelijke rechten en plichten heeft heel andere gevolgen voor mensen met geld dan voor mensen met veel minder geld. Als je veel geld hebt en je overlijdt en er een partner overblijft, dan is het heel belangrijk hoe hoog de successierechten zijn, bijvoorbeeld. Met het homohuwelijk zijn de successierechten veel minder als je partner overlijdt. Dus dat is belangrijk als je een belangrijke erfenis hebt. Maar ja, als je in de bijstand zit, zijn de gevolgen heel wat anders. Want één aspect van de bezuinigingen op de welvaartsstaat is dat mensen steeds meer het plicht hebben gekregen om te zorgen voor hun partners. Dus de uitkeringen worden minder als je een verdienende partner hebt. Dus als je arm bent en sociale zaken weet dat je in een relatie zit, samenwoont met iemand anders van hetzelfde geslacht, die nog steeds een baan heeft en een inkomen, ja, is dat voor jou slecht nieuws eigenlijk, want je uitkering wordt lager. Dus het verhaal over ononderbroken vooruitgang voor de homo-emancipatie is minder simpel dan het lijkt. Je hebt ontwikkelingen die eigenlijk passen bij de negatieve aspecten van het neoliberale tijdperk waarin wij zitten. Dit betekent ook dat er steeds grotere tegenstellingen zijn binnen de gemeenschap of de gemeenschappen van LHBTIQ mensen. Want kijk, je hebt de mensen die heel graag willen trouwen, heel graag kinderen willen adopteren, heel graag gezinnen willen stichten zoals andere gezinnen van normale,
willen eigenlijk normaal worden. Zoals hetero's. En je hebt andere LHBTIQ-mensen die dat eigenlijk niet willen, of niet zoveel. Ik vind het een goede zaak dat mensen gelijke rechten hebben om te trouwen als ze dat willen, maar niet iedereen wil dat. Dat past niet bij de behoeftes, de begeertes van iedereen. Je hebt de mensen, niet-binaire mensen bijvoorbeeld. Dus mensen die zich niet echt thuis voelen als mannen of als vrouwen. Dus de hele constructie van een man mag nu met een man trouwen, een vrouw mag nu met een vrouw trouwen. Dat is niet zo relevant voor mensen die zich niet echt als mannen of vrouwen beschouwen. Genderqueens, andere transgenders. Ja, ze passen niet allemaal binnen deze nieuwe visie van normale families. Mensen in meervoudige relaties. Daar heb je eigenlijk steeds meer van. Mensen die kinderen hebben gehad uit eerdere relaties. Mensen die nog steeds medeouders zijn met hun exen. De constructie van één cel, van welk slag ook, dat verantwoordelijk is voor hun kinderen, is niet echt gepast voor mensen die een veel ingewikkelder leven, ingewikkelder geschiedenis hebben. Ja, daar worstelt de politiek mee op dit moment. Maar met heel veel moeite. Want wij hebben het over iets dat echt fundamenteel is voor een kapitalistische samenleving. Mensen worden echt bang, en dat is heel begrijpelijk, voor het schrikbeeld, als je alles opengooit, wie zorgt dan voor de kinderen? Wie zorgt dan voor de ouderen? De samenleving gaat het niet doen, weten de mensen. De staat, de overheid gaat het niet doen. Dus wie niet, als het niet, een normaal gezin is. Als het niet de familie is. Dus, al die vragen worden opgehoord door de werkelijkheid van de levens van mensen in het algemeen en van LHBTIQ mensen in het bijzonder. En dit alles maakt het socialisme weer bijzonder relevant voor de seksuele politiek van nu. Want het is socialisten die de essentiële vragen kunnen stellen, moeten stellen over hoe de samenleving doorgaat. Hoe mensen collectief voor elkaar kunnen en moeten zorgen. Zodat ze niet totaal afhankelijk zijn voor hun partners of hun ouders. Om te overleven. En je ziet ook dat onder de meest radicale queers, ook in Nederland, in het algemeen mensen die niet sterk vertegenwoordigd zijn binnen links. Maar je ziet dat veel van de radicale queers van nu zich aangetrokken voelen tot extreem links eigenlijk. Een partij als Bijeen heeft een sterke aanwezigheid
van radicale queers in hun gelederen praten veel meer dan links traditioneel doet over dit soort seksuele politieke vraagstukken. En ik vind dat de socialisten dat ook kunnen en moeten doen. Want ja, zowel bijeen als de socialisten hebben hun sterke en zwakke punten. En ja, de economische vraagstukken zijn in het algemeen niet de sterkste punten van bijeen op dit moment. Daarin zijn de socialisten sterker, vind ik. En daarom zou de socialisten meer te bieden moeten hebben aan queers met lagere inkomens, mensen die worstelen met die soort seksueel-economische vraagstukken. Ja, vooral nu, ja, ik spreek als iemand die jarenlang lid was van de SP, vooral nu dat we ons bevrijd hebben van de keurslijf van de SP, want ja, ik kan zeggen, ik probeerde samen met andere mensen binnen de SP dit soort vragen te stellen. En binnen de SP was dat in het algemeen bijzonder moeilijk. Omdat de SP vooral een partij wilde zijn voor de gewone Nederlander. En ja, natuurlijk was de SP voor homorechten. Maar ja, vooral voor de normalere homo's die niet te opzichtig waren. En zodra je als werkgroep Rood voor Rozen bijvoorbeeld allerlei voorstellen deed over LHBTQ-bevrijding, was de reactie, heb ik gehoord in regioconferenties van de SP bijvoorbeeld. Ja, nou, daar zijn we niet tegen, maar of dit iets voor een verkiezingsprogramma is voor een politieke partij, dat is wat lastig. En ik hoop van harte dat er binnen de socialisten meer ruimte kan ontstaan voor het aangaan van dit soort fundamentele discussie. Dat was het.